Met als thema de kracht van het groene kruid presenteert Tabassi Ramon Maknak Winti Instituut Kunje Akata op zondag 13 december in de ballroom van de Lalaroek gebouw 2 aan de Lalaroekweg nummer 54 een indrukwekkende lezing. Tabassi Ramon Maknak zal het geheim van de Agroonkang uiteenzetten onder toezicht oog van de deelnemende experts uit verschillende disciplines. De lezing vangt aan om 2:30 middags en de inloop al vanaf 2 uur middags. Natuurlijk worden de COVID-19 maatregelen in acht genomen. Mond- en neusbedekking verplicht. Slechts een vrijwillige bijdrage en u volgt de lezing. Met als thema de kracht van het groene kruid. Zondag 13 december, ballroom Lalaroekgebouw 2 aan de Lalaroekweg nummer 54. Tabassi Ramon Maknak Winti Instituut Kunje Akata verwacht u allen. Majausu krokabla gen ponuma. Miti hanka sama futrokama isa. Manafu brigitini kwa na hamilidai. Na kokotiban tonu. Na fabaradu. Manga nefu basi saisina na kedua ma kedua mpo. Otrochi majausu. Usisi kuminintie. Goedemiddag beste luisteraars, het is zaterdag 28 november en het is nog steeds 2020. Het is tijd voor een Majausu genaamd met de titel Sanabribi. Vanuit de Winti-religie en de mystiek gaan we kijken naar het geloof. En mijn naam is Hans Paters, ik ben fiscari van Tabassi Ramon Maknak Winti Instituut Kunje Akata. Ik doe het normaal nooit, maar ik feliciteer bij deze mijn moeder die vandaag verjaart. Ze is een hele bijzondere vrouw in mijn leven, dus van harte gefeliciteerd mama. En dan gaan we nu naar de Tabassi Ramon Maknak. Hij is onze erkend traditionele geneesheer. En Tabassi, voor degenen die het niet weten, dat betekent grootleermeester. Grootleermeester Ramon Maknak, aan u is het woord. Obladunu, obladunu, obladunu ba. O fashu hankra mintankra jemadai, we trochi maja osukroba blagen ponu manafu bligitini kwanga nefu nana kedaman kejampo. Hendi mesre lali mesre du. Kemen chegron tapel habla kum chankra bobi. We gitanina bobo, gitanina yenwa. En wij groeten een ieder in naam van de opperbouwmeester. En hij die zo waarlijk het is alpha en omega inhoudt. Het begin en het eind. Dape begin dape ekba. Masra Jehovah. We hebben Odi namens Eng, Krachti, Fu Ensaju, Ushade. We hebben alles maar Odi mispelen de front op Chimbiji, Oruwang, gezond wang, nog gezond. En ook die die nog should stemmen, maar die ook kunnen Sari stemmen. Dan nou Sari Odi, maar Eita Odi. Me denk ik ga gelijk om tijd te winnen, ga ik gelijk die prijsvraag stellen. En dan umudama yesadama, umudama framaini gete, umudama kutawo. Dat want aki, je moet uw geestelijk gehoor, je moet uw gehoor dan vooral den doemang, om potu yesibung, want fu onini mupakwe fi yesi miere bung bikame kau yesi densa miwa aksi wansani da usa fena hebi baka maar efi leerstof no de fu kaliber dan leer je ook niks. Zo is het. Ja toch? En ik moet een wa leren die misaptak na wansani en daarom mitro wansani baka. Dus je steeds more aan de sanfes mine ekolanga, maar hij betekent hetzelfde. Alleen is amchisi dat de pot kona fesi. Dan we pot wan vraag. De iblis ma kan pitje die DNA doen, maar if je DNA doe, ik kan bels maar acties aan DNA doen.
ajaini na Tigrobia, na Jebri. Ma abuansani daidu. Tak napu mindri, kota kak nap mindri weary of busbusi. Da ineshing a camoufleren serfleka gebied dape. Ma je shiwansan e shwai en tere. A tere opo da tere knapa e shwai. Sa tere e taki ta e shwai links rechts. Sa tere taki. A tere takwansan in kromanti, mi wan sabi sa a tere e taki in kumanti tongo. En sa ay beteken. Sa ay takin kromanti tongo en sa ay beteken. Het moet natuurlijk niet te makkelijk zijn voor de mensen, dus ja. Ja, ik maak het niet makkelijk. Nee, dat is goed. A biji tigri ta ko ouro a obia a jebri. Tai wakarapa a tigri ko ouro. Da a ouro manela sen peni da entere ay chibren skin a camoufler ineshema entera a opo efi abu ay da sakwasene waida pe mai nomerikana en a lock ay locky konto lock de metikon. Ja rik ay jers lekte a cheng bromchi opoto. A sort san bromchi dati. Da atere shwai da atere takwantori ay way may nangawinti. Sotori ay taki kort ay takwan san in kromanti sa ay taki en sa e beteken ataki dati te vertaling. En wat kunnen de mensen winnen? Zo. Eigenlijk mion je do echte peilig van ay hoor te poering. Ah, wan kromanti op Japani, wan new ouro nang wa janiver. Oké. En dan was makkelijk actie. Ben no, mi mati bel. Er alleen nog mag bel, ja. Ik zal een verkeerd nummer doorgeven. Er niet nog mag bel toe. Want toen hij zou nog mag bel. Ja, maar voor de mensen die het niet weten, 490.000, daar kunt u straks bellen. Er mogen zeker... Ja, voor de rest mag iedereen bellen. Even 10 voor 2. Er mag bellen, er niet mag bellen, alles mag bellen. Ja. Ja, oké. En appen kan natuurlijk op 8-3x9-109. En voor de rest, we gaan een lezing hebben. Hè? Kan dat even snel in teraptempo worden voorgelezen? Gewoon. Ja. Er is meteen al een vraag over of het online komt, die lezing. Het gaat live zijn, omdat je niet te veel mensen daar kan nemen. Precies. Net een aantal. Ja. Dus die mensen gaan eigenlijk willen dat de mensen reserveren, maar we gaan dat niet doen. Of ze moeten bellen op 2 nummers gaan we doorgeven. Jawel. Ja. Want hoe mag dit tenanga quota kwam 50 smaak. Maar voordat we daarop ingaan, moeten mensen eerst horen waar het over gaat. Ja, dus ik wil me Bassie Hoploot vragen om het voor te lezen. Ja, lees waarover het zal gaan. Het Tabasiraman Maknakwinti Instituut Konje Akata organiseert in het kader van de recente doorbraak van de natuurgeneeskunde een lezing. Het thema is de kracht van het groene kruid. De datum is zondag 13 december 2020. De plaats is Lalaroek Ballroomgebouw 2, Lalaroekweg 54. De inloop is vanaf 2 uur en de aanvang is vanaf 2:30. En uiteraard worden de COVID-19 maatregelen in acht genomen. Mond- en neusbedekking zijn verplicht. En er is een vrijwillige bijdrage bij de poort. En verder zal onze erkend traditioneel geneesheer Tabasiraman Maknak het geheim van de Agroenkang uiteenzetten onder toeziend oog van de deelnemende experts uit verschillende disciplines. Zoals meneer Stuttgart, er gaat een arts bij zijn. Het zal heel spannend aan toe gaan en andere deskundigen zullen erbij zijn. En met hem verdedig mijn standpunt, kan ik het goed onderbouwen en verdedigen. En Sami Taki me doet ter plaatse. If ik aan nog kan, me doa san dape en me sorry dat ik roko. Ai? Roko. Zo. En dan kan ik omkolukef naar chemisch bakken. Ja. En in elk geval, de mensen krijgen 2 nummers nu. Dan ze opschrijven, later krijgen ze het weer. Waarop ze kunnen registreren. En we gaan tot ongeveer 60 mensen. 60 mensen. Ja? Want om te rekenen houden, voor de rest wordt het... de rest compenseren. De nummers komen ook op Facebook natuurlijk. Ja, de nummers komen ook op Facebook. En... Konje Akata Institute natuurlijk. Ja. Dus je belt zo snel mogelijk, want dadelijk dan per se nodig. Maar het gaat ook live zijn. Ja toch? Jazeker. De hele wereld gaat het zien. Ja. Want de vraag is heel groot geworden.
En onze productielijn wordt binnenkort ook uitgebreid met ook een paar andere producten. En we zijn internationaal niet te stoppen meer. Uiteraard. Ja, oké. En natuurlijk naar Suriname. Oké. Dus dan, we gaan de telefoonnummers. Ja, toch? Oké, één nummer is 7288-723. Herhaal het. Het nummer is 7288-723 om te reserveren. Nog een nummer. En dan ga ik... U kunt reserveren via de app of via de we laten voorlopig jouw nummer dan alleen, ja? Ja. Nou, voor zijn die 2 nummers precies. Dan weet je... Maar mensen alsjeblieft nog niet bellen. Ja. Na de uitzending. Ja, mensen beginnen altijd te bellen. Nee, na de uitzending. Na de uitzending. Ja. Oké. Herhaal het nummer nog een keer. 07288-723. Ja, en vanaf we het getal hebben bereikt, ga je dan zijn geven van stoppen. Ja, dan is het afgelopen en dan wordt het online kijken, wat ook heel erg geriefelijk is. Ja, oké. Natuurlijk is die spanning van die lezing er niet. En dit is nou de Chimboy lezing, de echte lezing. Maar we zijn niets anders van u gewend, Tabasi Raman. Oké. Meer tidena Mystic versus 20 versus Mystic, wat zijn de overeenkomsten? Dus, een beetje gas, ja, zo. Zo is het. En, believe it or not, na mijn broeders doen tegenover me. To sapching, wana mysticus, wana dumang, me ku kauguli da kaugwala. Asan dena famira ayetoria. Oké. Abum. Yes. Meneer... we gaan eerst... Mevrouw Samara. Kan de Christelijke Soumani het geestelijk deel? Even, mevrouw Samara. Yes. Goedemiddag luisteraars. Ik zal vandaag ook weer een stukje uit de Christelijke Soumani voorlezen. Het thema is Sana Bribi. Binnen het Winti-geloof kan men rechtstreeks in contact treden met de goden die Anana, de Almachtige, zelf heeft gecreëerd en zo dus ook met hem. Binnen de Winti maakt men zoals Anana dat heeft voorgehouden gebruik van al hetgeen hij op de aarde en in de mens heeft neergezet om de band met hem en zijn goden te onderhouden. Zij die hun geloof via Anana en zijn Anuma stellen, zullen via zijn wetten binnen de perken van Anana's normen en waarden leren leven. De mens die zo leeft is in geheel tegen onrecht, afgunst, hebzucht, wrok, haat, jaloezie, moord, ontrouw, leugenaars, bedriegers, dieven en alles dat een gruwel is in Anana's ogen. Ja, dank u. Oké. Hartelijk dank. Ik vind het altijd mooi. Ik kan ze introduceren wie u bent. Want den tak gramanga waka, zonder lanteri, zonder parteri, contacti parkeri, dat van mij kan sabi suma na you. Van mij kan. En hoe heet de beide Ramon, hè? Maar jij in het Engels, ik in het. Wat denk je sab denk zo, jongen? Nee, het is boven ons. Ramon en Raymond. Wat wordt daar boven ons beslist? Oké. Yes. Is ook een thema, hoor. Ik ben namelijk ben Gerald, hoor. Voor degene die me eens hebben gehoord, want ik had me niet vaak genoeg op de radio horen. Ja. Je bent Gerald. De mijn neef grap man baka Jessica Jimkong, daar kom ik. Daar ben ik er ben. Ik arki bigi wa which one is maar ena bigi one dus wat bigi one tak meekomen daar ja voor arki nek chua. Ja, zo maar een beetje eigenlijk. Basi. Praktisch antwoord. Maar ja, barba met mina barba. Oké dan. Ja, het is een heel gevoelig thema. Het thema zou we behandelen tegen geloof. Ja, geloof, ja. De mekaar in Saranantro. Ja, en daar zal ik op ingaan. De mekaar in Saranantro op Bribi. Zij Bribi. Ja, zij Bribi. In zij Bribi. En sa als hij betekent. Alle woorden toe hebben betekenis. De mekaar als een definitie. In Nederlands. If je no saba betekenis van woord toe, je no saba a essentie over sa asanego.
Ja, gewoon normaal definitie, dat is voor de algemeen gebruik. Maar je fassie, want definitie de ook, dat ik morgen hier. En ik lees de Bijbel. De Bijbel je leest en op je geestelijke gewaarwording. Dat is je geestelijk zijn, man, tik van de Bijbel. En dat je begrijpt. Dan maar ze de morgen hier dat je, het tekent op een niveau. Ik kies het op een niveau. Precies. Een bigmeester, of wat een basie erop, het basie onak op. A woord contrafasie. Precies. En zo'n bonake op een contrafasie. Wat in mag broeien. Want je geest moet erop even je. In een algemeen zegt de mataki bribi of geloof. De mataki, in Nederlands woord is de overtuiging dat iets zo is. Je bent overtuigd van iets dat kan iets de zo. Iets, nou heet rasani. Dat slaat op iets anders. Hij slaat op hem. Hij macht aan iets. En dan mag hij dat dan morgen hier wana masragado. Nana keja man. Oké, de kare je hoeft wat ik niet eens aan omending. Ja, dadelijk moet ik de jaren in wasingi van we prijzing in beginning. Precies zei tak dape. Te den kare ala na sem. Ano wan tragado. Ja, na wang. Ja, na woestijnvolk. Samen op naar Mozes. Ja, moet je Mozes, samen op naar Abraham. Ja. Goeie na woestijn, gado tegen dat luku mesare. Tak umus gota vrouwen die germa, maar bless uno. Uno opina nooit. Na den kare Allah. De tak is de God of Abraham. Yes. Na Sem. Na wang. Na wang. Ano chenchi. De negre kare kejama po. Na Sem. Na wang. Na wang. Abribi. Na wang. Heel mooi sani, mijn begrijp sani. Want if je een sabembo, je kan nakken missie. Zo maar mensen mij tak bribi. Zij je bribi. Zij je verstaan onder bribi. Bribi op toestaan bijvoorbeeld. Of, kotak bijna de mannen tegenover elkaar voor elkaar. Dat de mannen abra. Voeden schreef. Maar de mij hoor anu. Maar de gona wampresi. Dat na. Het weten dat iets zo is. En het gevoelsmatig overtuigd zijn dat dit wel bestaat of bestaat. Precies. Het weten dat zo is dat bijvoorbeeld naar je auto bijvoorbeeld. Je ziet auto. Je snapt dat kan je bestaan. Want zintuigelijk. Je ziet auto. Je zing, je kan vieren. Zoals je kan smeren. Zoals je een bepaald geur in je waggie. Daardoor op je kan tapje ijs dat naar je waggie door op, want het is meer rasani. Zintuigelijk. Dat de 15 zintuig zijn in roko. Dat want dat je weet, het is daar. Het is materialistisch, het is fysiek adarabing. Maar als dan zijn we daar bribi. No drape? Ano drape. Na true fu a kontron true. In bribi dan a pesi dati dan a objataki. Yoda briba da yoda bribangini. Na temshinami bribi. Overtuiging. Na overtuiging ohali. Maar a bigi padape etaki. Zalig zijn degenen die niet hebben gezien, toch geloven. En daar kon ik voor je zeggen, taki, a trabribi. Ja, dat trabribi. Dat ning. Tak, anodrape, ineshen. Maar toch hem. Ama dina hilal, ama dina mystic, ama de omi heen. Ja. If je draait, dan man grabe hori. Nabre. Maar je brief taki. Na bribo me kiwi, na bribo me kiwi san control. Zo simpel als aan de. Maar moeilijk zijn niet. Nou, moeilijk zijn, ja. Ja, heel moeilijk zijn. Want het is niet, geloof gaat naar iets peneman fasie. Juist. En het moet toch iets tot stand brengen. En alibisma, de mekaar was zijn visueel ingesteld. Dus, temi IC. Ja. Maar futaki, ja, betre bribi, ja, muanishi. We kunnen punt dat basie. We kunnen punt in de Bijbel van Sandati. Dat is ja. Wat mooie vraag de. Als je iets weet, waarom moet je dan erin geloven? Wat is dat toch? Ja, dat zijn bribi. Dat zijn bribi na sani. Na mi wagi, na mi su. Mi na bribi ne. Is dat takaderapen? Maar toch weer bribi. Je bribi niet vrouw. Is dat na je vrouw? Je vrouw je kon je maar je bribi niet vrouw.
Maar bribi zei op in die vrouw. Epsa, in die vrouw, go aan trapresi. Kanaliseer go aan trapresi. Yes. Want alles aan zijn wakata pagonon tapu disi, maar pofu wan presi. Serifi, amasa de kar Lucifer, later de kar Satan. Amopo fapa. Nee, anu mekeng. Nee, anu mekeng. Apa beka na kwa finga Lucifer be boy. Wani fapa na ka finga ko abasta, ne sapa kan sene go mappa libento. Abribe go langa go drape. To simpel abrib solis me chansane kwa gewoon santa. En dat pe atwees nee dan te konto. Sot se je bribigo, sot se je haar humor. Ja, sa de sai wadi. Ja. Otranga ide. A meti na ngahis. Awan swaki, awan de gewillig, maar awan swaki. Ja. Als aan bijvoorbeeld bezak, wanneer mij tak wan sani. Ik wil het weten. Of ik weet het niet. Mino sabi. Dan was dan eigenlijk zo. Eigenlijk in voorzichtig tjun zo lang. Ik weet het niet. Je hebt staan Libisch, maar alibi broeder zei waka. Het bestaat uit drie elementen. Geest, ziel, lichaam. 3 pisi, ik mek wang. Als kina sayeshi atisika, tak nou umas mana wamasma, abigi as blaka ready, alles soort geri, alles soort kleuren, abi. Dat na abba lichaam. As ziel na amasa wan kennis. Na masa euleri, na masa move, na masa de onrustig. Maar met jari waka, maar wat leri, maar sisa ipsa, maar nieuwsgierig. Dat na ziel. A geest, dat zal pas het komen. Maar tina ankara, maar ze doen veel rustig luki. Dan maar het na ik na je karakter. Deze je takanga was, maar bij grandpa bijvoorbeeld bij Ponsani. Je takanga bij grandpa, dat bij grandpa's dan pisse arki. Dan kan dat zijn via vering. Dan nou aan obeledig, maar de zou bij oje mege. Dat want ik je weer ede. Dan mijn karakter dus zo. Geest. Ja, maar geest het ook daarop. Dan kan maar verangai. Tak contra. Je weer mijn geest. Ja, je weer mijn geest. Ja, wie? En dat je weer mijn ziel, je weer mijn geest. Asiel na. Mek fous doen ja alles maar leren want zijn me leren tab bas me leren voor alles maar sanja na asiel. Hoe dat score bani na asiel teki. Asiel ne kwa computer databank. Hij verzamel. Titek verkeerd sani kom. Ja in asiel. Daar jo. Agis a probleem. Wat om asagis? Omdat korpe sana. Mens sana, corporeel sana. En dat betekent? Gezonde geest en een gezond lichaam. Oké. Dus sinds je kan geest als heel siki, dan als je siki en dan geest. Ja. Geest sani. En daarom dan krijg je geestelijke disbalans. Die afsmalik onvanodo. Ja, voor Harry kon bakken. Harry kon bakken. Psychiater no voor in die jaren. Nee, tego sika geest ba. Dan gado flakigo. Ja. Wat dat na papa. Ja. Na gado flak yang apau de skin. Da pok no rangai. In one year je godoro. Da akans bigitak ilasi. Voordat die peutago, da wan pota eerst zijn de kara panena fasi. Maar nog een beetje tanta voor je zingen dat peren. Denk dat je make up ook eens moet zijn. Vaak den 80 of den 82 bana Holland. Maar nou of des man een stemkleur voor steen die met sap zingen winti. Want ook motto uit aye sani. Nou of den beetje tanta voor body ma. Shoot. Tata mimi sayonana na broke. Yeah. Epa. Ayo. Yonana na brocho. Wapa donsa. Nana brocho. Tata mimi sayonana na broke. Yeah. Ayo. Yonana na brocho. Yeah. Wapa doswa. Nana brocho. Yeah. Hoya tando mi amini magro. Mimisa, hoya tando.
Tabasiraman. Ja. Als zingen die zei tegen taki naar Gado en Gado nogmaals. Wanneer hij spreekt, dan zwijgen alle wetenschappen. Het is om te loven dat in Nana Broki. Hij is God de Almachtige, Heere der legerscharen. En na Agado voor Alagado. Er is maar één die zo is als hij en geen enkel ander. Dus tewe zingen voor dan smaak taki kromme versie taki winti zingen of dat soort zingen. Dan en je taki ajersudeki de zingen ko tak in een kerkje of je interessant maar na sem en nog heiliger a kerkje zingen moro loven schrijf soms. God te prijzen, God te prijzen en God te prijzen. Oké. Ja. Dan baru bijvoorbeeld in een boek dat je in een bribi in beeld, dat komt met een beeld dat je bribi naar beeld. Dat bribi moest voor naar gado. Dat hij het zijn. Wat mooi is de ook in het toren zien. De mata kan zijn duidelijk waar die maar dat je naar sayu en niet waar. Ja. Zo weet dat je ai je zie mofo moso. Ik kan wel de assessor center naar je toe. Dat nee kon gemakkelijk door. Ik van ja, I want derde one. Ja, derde oog weg. Derde oog. Dat na zinnend oog. Naar je toe. Zoals maar ik moet niet opbrengen, want hij zit niet normaal. Dat hoe weinig maar in geboren sang op. Ja, sa op ja. Een baby ai op. Ja, na baby op ete. Daarom a chine takya no mag takya want ai shisani sa da ai budget tapu. Aleka asan mindre edeto a fontanel. Ja. Bribi, no trangasan. Bribi op regels. Bribi op structuur. En bribi no machtig sani. Bribi de in staat bijna voor shutdown gado. Want if je een bribi in gado, dan gado naar bestaan. En hij bestaan moro. Ja. Of hij houdt voor jou op te bestaan. Dus use aan een bribi, gado o stop bestaan you. Met andere woorden. Trouwens bribi, o bestaan dan manati. Maar use attack, mine brib moro in gado, mine one year next moro. Energie zei chas a batterij, nadat we bribi in gado. Dat op make dat gado, de gado en gado bestaan. Je bestaan. If next neer brief morgen, dan gaat er nog bestaan. Ja, de massa lezen Elise voeren of sapjes. Zo mensen maar nog sap deze de share contact nou een vorm voor een maas doen dat die een voor maar nee voor mag dat zonder op een troon. Ja, engel de lonting en prijsing. Ja, maar die regels en dan maar de regels zo gaan de regels. Nee. Dat vrijwel attack, ja wel, of je mag bribin me of je no want bribin me. Of je bribin na wetenschap of je bribin in minek, mystic gado minek, alle heerser. Ik had dat mee gebruiken met brib in wetenschap. Bijvoorbeeld als maar wat je dat, agrum kan maar doen no doen no timine bribine. Want wetenschappelijk aan de bewijzen dat ouder is maar dat na you denki. Maar saben bribi. Sa sabi tak na dat baseren bijvoorbeeld, dat ik de 21 krooi de zomaar pot in een kang of in een patu vader resiko. Want sabi mo pa wan presiko. Wa energiebron pus komi tabasi. Tak datim teki, datim piki, disim piki, datim pot kwa wan. Disna a formule feng. Mina ma ko piki abira busina pot luko ela 21 jada chagoppa. Kadide. Ja. En frappant, nooit misschrijving en hij tijn me. Ja dan. Nooit misschrijf de 21 op en hij tijn me. Maar trasman de ma onto alamala. Boren dringi. Boren dringi joh dit. Boren dringi met kifadanga baka. Ja weet. Basi kisa ingeving en als sabakudering de ine en als precies dat aan boord zo lang. Ja. Dat boord samus doe via zo. Samus doe am giswan mark am giswan teken. Of hem trouwens gewoon zijn gete of als hij van de wiri moest go zo one thing in apatu. Je op het allemaal like fringa la san go jeng fire. I dik wan spoon pot amofi fadanga baka.
De gisma pornek. Ja. Maar dat na bribi. A bribi in zijn. Lucky Korti, want Bas Johnny, begin heeft hij daarna patus refi. Hij is heel stippelijk hiermee. Als hij persiste aan poti, een bepaalde weerkon erbij. Als hij persiste aan weer mankeri. Als hij roko tunangen. Hij kan tijd een kleur dat hij zou hebben aan de sam de ete. Omdat zo weer no de ete of zo'n bombas no de ete na ini. Als hij ben precies en hoe je roko samen dat wang half lengte. Ja, wang half lengte. En hij staat amang nap na patu. Nikonanga asani mana, maar hij edra patu. Bas Johnny. Ja. En hij is zo streng daarmee en hier net aan de bezig. Ja. Dan die Ishama is er bij. Ja. Een Bijbel bijvoorbeeld, een mooi voorbeeld in. Sa om mij lezen een verhaal, maar de man dat je een Bijbel leest dan je geestelijke gewaarwording. Sa je geestelijk welzijn de. Aan niveau sa je de. Dat is een niveau dat je begrijpt. Een mooi voorbeeld in voor Mozes. Mozes ontdekt sumana eng. Nek van hoe blaka man saguin katibo saguin slavernij en wiki nono en wiki ontdekt sumana uno. Tak abuku sanskript drape sanskript Bijbel na u geschiedenis schrift drape. No pas we bigi sabi. No pas we wiki. Ja. Na so Mozes kip wiki in Egypte. Tak wachti. De man drape zei kap dikis kopen na den san mij fonso baldan sami je fo ook toe. Dat is mafmi. Nee, is mafmi. En de no tan doen door het. Da matak no manda mina kan fond des memor. Amangoli ba paleis, amangoli alasana gudu alasani. Amangoli bi. Op den duur, de ma jaga amangwe. Amango wa kaina woestijn. Da makisa opdracht fugaro taki in pura volk in Egypte. Na wintje samen. Ja, ano gemakkelijk opdracht. En nee. Want fugo mitanga pa imbung. Als je kent het toch, abelawe. Ibribi moest bung. Ja. Ja, bribi. Ibribi moest bung. Fugo mitanga pa. Want apana sores revi, apana de no busia let fire. Maar sabe do te Moses ben moto e bestak Moses no ben de tambu moro. Nee, Moses me kwam te wa winti kisino. Moses me kwam fout. Sa bum furma pastors no teguno. Ma adina buku. Do Moses het pa berga pa takange fia abuso ta pasena word tu je. Da pa fikang de tapi kama ka pasori wan sandra pe luka mai borong abusia borong mane borong. Da tak na mi. Ja, na mi dape. Na mi drape ta busine borong mai borong. Ja. Ja, da pa takanga mo. Moses zei arkatori wan pisa Moses tak. Jong, nou maar werkelijk jong. Je mag twijfelen. Ama bribi, aben bribi. Maar bribo se oseki. Na ma jong. Da aksa patak ma. Itak so melisa nga miluko michara volk filuko de esi tranga yara luko de dansa grond drape weer mi ede. Ma na jong, kom shisu ma even werkelijk na you da patak ina man shimi. Want mi na puur, moro puur no de. Yo kisman keri yo fanito. Maar matak eenmaal iwa las bribi. Dan moet sorry wan peaceful mi gewaad. Dan want ik een peaceful I mag een mantel voor Antamafing papa amausi. Dat padrai even op sa. Dat je een peaceful van gewaad van patak na powerkelijk drape. Alas 40 jaar. Ja, direct alas 40 jaar. En hoe staat dat? One generatie na 40 jaar. Ja, precies. Dat want ik alas one generatie go direct. Want anabe mag shapa en anabe mag lasen bribi. Want anabe sabi, want asabe shubeng. Da sabi tak yo da briba da yo da briba ngini. Na wa so ade inom wani shi in wani bribi. In one bribi. If you wani shi asande tissue yo dede. You make fushena ai demang en ino tambu moro. Ino tambu yo de da kamo belermi asandi sitaki in nooit wani winti tisi te pasaperesi. Na semtori a belermi. Ja. En embe one shit dati dat die bijna de meki dat sanging één voor alla celibi. Bijna goe. Want die moet ik moest het bij wan bij de wan af 30 jaar bijvoorbeeld. Daar 40 goe. Daar sakafa berga bij de wan af 70 jaar. Ja. Zo ze voor dat wan piep lukt dat werkelijk nappa. Dat patak bij van pa besore se refida. Ah klari. Dan wat ik abribi sa moeses bij abinobode in staat. Voor met chappa. Want je bribi moest hori napu. Dat nasa na de tijd drapen na kerk je de klop in de handjes. Ik geloof in God, ik geloof in God. Larry Cook. Ane roko. Comedy. Driemaal comedy. A bribi en mopo a you.
Kalog toe. Zelf des, maar dat ik motor dat pe uit haar keer te denken. En dan ga je trasan bezig. Trasan in abribi toch? In abribi. In abribi. Manga wan voorganger die wan tori walesi. Dan hit wan tori adjer sigeng. Dan zit ik aan voorganger ne bet tap de adjer. Dan want ik ino de drape. Dan want ik jubribi moest openbaar bepaalde sangi. Maar doordat ibribi swaki. Ne kan de openbaar. Dan is dat hem san voor Moses zo betaki. Gados. Senego do aroko. Gado geng. 10 plaag fusora afara o. Tak na drape. Sneki, tiki fringa grond ron sneki. Trama fring toe. Aja voor doe je de voor doen. Trama sabe drape toever. De ka toever mij toever we toever to de man fringi to. Lema sadak amadat net toever. Na gado hem serefi. Na bribi sama abi gado tak fringa staf. Ja. Doe de trama fringa tron sneki toe maar sam stanga sneki. Ja ding. As staf fugado sagado fringa sagado mek Moses fringa grond. Wat na gado lang ejento. En dan ben je gewoon staf. En dan ben je gewoon staf. Ja, papa se regie. Dan ben Karin vader der goede papa Winti. Ja. Afodu gadu. Haja fodu kede fodu. En daarom hebben we een tore taki fosugo even door Morofara. Dan wan je toch wan aan Amerika begin je den se resultaten van Agrunkankba. Kunnen het even doorgeven. Dat we door Morofara gaan tori. Ja. Wat is het resultaat daarbij? Hoe heet het? Nou, in ieder geval in New York, daar gaat het om. Queens, daar heb ik bericht gekregen van een, nou ik noem het even een jonge dame. Ik ken de mevrouw niet goed, maar ja. Ze heeft 1 fles Agrunkank gedronken en ze wil meer. Want ze heeft altijd sikkelcelproblemen en daarvoor moet ze lang het ziekenhuis in. En wat ze nu gemerkt heeft is dat ze na een dag al uit het ziekenhuis mocht. En ze heeft 1 fles van die Agrunkank gedronken, maar ze wil meer. Ja, maar wat is gebeurd? Ja, de Agrunkank wordt ook verkocht, toevallig, in New York, ook in Queens. Dus de mevrouw die zocht eigenlijk via omwegen, via ons Nederlandse verkooppunt naar de ja, maar wat waren de resultaten? Want ik zie... Nee, de resultaten die zijn er nog niet, Tabassi. Maar wat ik voor wil lezen is het adres in Queens, voor de mensen in New York. Het gaat om de Rudu-hut, met het nummer 9210. 147 PL. En dat is in Queens, New York. En de mensen kunnen dan bellen met 917 885 1682. Dus 917 885 1682. En dit kunt u terugluisteren op onze Konya Akata Institute Facebook site. En daar staat nog bij Ezekiel 47 12. Dus dat is het volledige adres voor de mensen die Agrunkank willen kopen in Amerika. Oké. Papis Bribi zei dat van papa Winti voor Moses. Dat abent tranga na Tori Sancharo waka. Ja toch? En te atora te taki, na beste, maar if iter 1 2 3 in ter kona seja, da in ter da fu bijis ma seja wan singi de. Fa singi taki. Monday. Sukmina liba you know venimi. Sukmina shoro mi no dape. Monday aja kudu Monday. Monday. Sukmina liba you know venimi. Sukmina shoro mi no dape. Mande aja mande vaya mande tide mande sukmina liba you no venimi sukmina joro mi no dape mande aja mande Joro mi no dape, mande aja kudu mande, mande vaya, mande tide mande. Sukmina liba you no venime, sukmina joro mi no dape, mande aja kudu mande, mande vaya, mande tide mande.
Daarna pisif Moses zei bij taki. Ja. Dat man ben de. Maar Mandoro. Mandoro. Dat is zoek me na liba in of enimi. Zoek me na shoro mi no drape. Moses Doro na nga nefa pa. Ja. Moses fringi. De trama tak boa man toe we fringi. Ja. Na nyayu. Ja no mamoro. Ja no man. En dis namoro tranga winti. Sande bakagado jana grontapu. Ja. Bakagado. En de Joden hebben het, de dat hebben het, iedereen heeft het. Nou, maar nama am master. Dat ras gado schreef gide man sabe bribi atiki na nga sneki lonteng. Dat Ja, dis na adresse. Na adresse dis ode je geneeskunde. Ja. Ateken voor geneeskunde na wan staf Na tu na nga sneki lonteng. Ja. Na staf voor Moses na nga sneki sabe manifesteren en drape. Precies. Dat obetre you if you bribi dis ode you symbol. Ja. En you betre. Dat je mijn man voor zo'n gwenje. Zo gevaarlijk bribi dat ik bijna in afgwa dat rafi betre. Ja, precies. If je bribi man desa getuige dat de man kies iets door aman bribi. Aman kema betre. Misva tangano, het is al jaren dat no een grip situatie no kan charmi dat me guarda dat raf me betere. Mi innerlijk trein betekenen en dat mi innerlijk me betere misref is. Als me nog vier boom, mi concentreer me daar. Concentreer niet op een gonappa. Maar in het momenten waar wij over vermoeid zijn. In een gangen toe agenda. No. Want dat moet voeren maar betrama voor. Ja. 3 voor. Tegona paim danga wang. Wat aushi? Iedereen dat je man kibrige. Next in een man kibrige. Nou bre. Bribi op ons van tracé dat pena mij las bribi. Ja. Ja, ibaba bribi mij las ha bribi. Te you las bribi dat want taki you las atugang gonappa. Wat in bribi moro in to? Ja. Is dat een bestagi moro? En next no alles aan dayu na via eng. Ja toch. Is no je bribi in you of je bribi na in een popje. En dat is afgoederij. Dat zijn ze niet voor afvallig voor dat doen dans rond dat kou in een woestijn toch. De las bribi tak na garo chade mopo prita se chade mopo go pot drape. En na Victoria ra. Na utori na ublaka Maar na uno gomora accepte na unko na botona. Doe boa arki, du gado potuna tembak tu drape na Afrika ngazan. Uno boa arki na ook wan goed foto. Ja. Uno be wan arki. U fenta kom do trasano na ulas bribi baka. Na tego tak mo panya unu tapagron tapo boto chogwe. Suma chagwe. Na uno to. Na uno chagwe. Da douan po ben da we ben da brankini. Habra busu kisi busu. Drama senta ka adwa aboto di ben cham konja na proson pono yao. Ala sortu san den potfeng. Dan kan kar ala den sebi boto di chari yeye na den konja som kan kar ala den sebi aning. Even me accent restaurant dat ida. Normaal piki den. En den boto be abden giselijke kapten mika aksitu. Tak fawaka van den kapten ben. Sumacha den kon fawaka. Maar de boto kom maar de tap de boto. Maar be da den boto. San ben den. Omdat na gado ben na den kindif den boto. Ja. Gado taki charen gwede na wa arki. So tore mboto be takanga ase gado daikong. Ja. Ota be se kabe don pu mai ko ai gweno. Ja, dat bent tak je sina nga jentwali go na nga kong abe opa be. Go geschiedenis na de accident taki. Siksi mulanga tapse de man don tai inwa wa faki onder of se fa boto. De dalibi. De talibi. Wansan dape di hori alibi. Wansan drape you bribi hoor. Saptak i go in de fout, maar in de lasi bribi. Kisi se refi du go in de fout. Maar be latip tjus maar hori bribi. Da pa hori alibi. Tu ti be lasa bribi. Ti be lasa bribi. Yukba i ben kaba so. So sifa so simple asande. De ma wa groep libis ma da grand tapu. E wa kalon to de me ka de ma atheist. Atheist. Op definitie voor atheist tak amane bribi noti. Na walibisma mi taka wit man naar Holland wa blanke naar Holland walisi aman tegen me dat ik geloof in het toeval en nee in feite is in feite nee niks ze geloven in het toeval wat er gaat gebeuren wat gaat gebeuren zal gebeuren maar ze maken één fout of they make one fout dat if je gebeurt je bribi na toeval want ik je bribi ga door wat zo mogen je toeval Gado? Zo moet ik aan gebeuren in de toekomst. Ongeluk ontmoet men geluk. Ja. Nou, wat erop. Toeval bestaat niet. Van de fenomenie, van de winnaar lotto. Appa. Ik kan go bij jou maar ik kan bij jou maar winnaar lotto. Bij van pano pure anu, van bakuru roka no roko. Maar van patak na. Abakuru zo hede mo fodoro de, ana ma doen ontgi.
Want gadon nap drapa isi. Of gadon nap drapa jazz bal. Ja, en je hoort, je know wat going zo aan fouten. Ja, dat. Hij puri. Ati is bijvoorbeeld. Amasane bribin noti. E vergiet wansani. E vergiet wansani tak tine bribin noti. Je gelooft in het toeval. Het toeval nanga sana mi wan sabasane no onuitputtelijke bron. No bron sanek ba. No bron voor kennis. Titek toen ze voer voor bijna ikolau. Ja. Want geestelijk in de drap en ik zou dat je Bijbel. Je leest de Bijbel. If you know de drape, je nou begrijpen. Mi kan gia openbaring boeken, nou maar moeilijk boeken van hier Bijbel tak openbaring. Mi kan gia boeken tak lezen boeken uit een verhaal. Maar je staat dit op je van je stoer saba bribi. Saba blessi. Ta lezen boeken o shatori. Ja, maar ben zo dat toch? Ben zo dat mo shatori. Het is niet gewoon blind lezen. En dan gewoon makkelijk staan. En ik de raak vlak van bribi go in een winti systeem. Want boem voor mij vindt dat ik winti afkodrei. Ja, weet je, wel zo lauw aan de mij. Maar als je iets niet weet, van iemand taki, dan moet je het in go zoeken. Domorago. Ja, toch, je sabi dat gaat zoeken. If you no want zoeken, dan moet je gaan geloven. Ja. En als je het geloof gaat het zich openbaren. If je bribi tranga bijvoorbeeld een beeld nap drap. If alle de je luka beeld tak, met bribi tak een beeld disi, in net maar een beeld die beweeg jong. Want die op beweeg hier. Op beweeg die je wang. Ja, je wang. Wat je wanna beweeg toch, je brief tak aan beweeg toch. Maar in de subside chako in beweging. In de subside chako drap beweging. Wat if je tegen tak masra gado mi wana beeld beweeg, gado tegen tak zei die wana beweeg. En de van oudu. Bribin mi. Mooi heb je. Maar je drapen om het met Luca beeld allemaal te met je beweeg. En die is zo voor de dictief drapen. Belsebab doro. Ja, beweeg die ik kon chepi. Wat je tegen Luca beeld te beweeg. Zo beeld ne beweeg beeld nap drapen. Ja, Luca se kan me vast na lawilo. Na lawilo. Asan lawito. Lawito. Augurite ki abra. Augurite ki wat abribi sa you poner. Energie sa you pusgo. I pusengo verkeerd. Ja. Ine pusengo na pa. I pusengo na beeld. En dan pabe bari. Tak noti stare ma meki in beeld na ngale soort sanity. Inom briba ini. Want zou kom baka ja poi teke. Ja, poi papa. Ja, poi teke. Inabi. Na sem stan fa awinti geloof auto. Next no data grond tapu of in a universum. Sang e kanaliseer energie. Sa e kanaliseer a woord. Next no de sana muponappa. Precies. En je ziet dat je weet we hanteer en vooral misna tapse mispem de we hanteer sande voor apagona apapagadu dan een storm weer zoals het nu. Ja, zeker weet dat katori. Ja, is waar alle konja is er. Ja, dat is artikel maar kabilo tak doti. Ja, maar de liso met katori us dan staat op se. Us dan staat op se. Ja, uno kuina ina esene mor fu tak sam alle musu konto de na pistis. Na pisi. No ese kwansani. Dat we bribi in Sawedu. A winti sa e bar kontak basi. Tapsma. As masa kis winti ooit. Luko nooit mi kis winti, maar mi sapsane. Want, maar mi san mi no kis winti to ma winti kis winti. Nooit was aan bata, mi ma usabi. Want umopoito alleen. Ja, usabi, awai bara trone bari ma. Piki boy. Ja. Tas dong, adrai luko ashi futu goi nangana sashi. A winti san bar drape. If a bar ko ina campo basi. Na basi opa mi aino de sa mi go lukem chusam shasa ni tak. If a bar obia po winti bar ko ina campo ano karma saragado ne. Ano bunsani. Ano bunsan bar ko ini campo. If it dena wan duman campo, wan san bar tapa duman. A duman no karma saragado at san no karma saragado ne ano terma saragado ne fo sabi kita kanga smadrapi na campo pogo. Ano bunsani. Daarom even wambakru barko na liderlijke taal. Hij kost en zo in sepak na dibri sanda. Da fai kan din wambakru, fai kan priji wambakru, fai kan wambakru. Sanitair gado. Ano sap gado? Want dat probleem is, de ter gado, dan want ik ja bribin gado. En die bribin gado piki. En dan sap tak ep gado piki en dat akurusani. Ja dat, want smelter. A smelter. A vernietig, er is aan elkaar, bisa loof kari voor vernietigen. En verdrag gado nento. Dus if ik go in a campo,
Isha duma riger drap en nooit a karabar kenya ma pop saf pade teraning. Soms zei hij gewoon tata Jesu. Jezus toch? Of die van Grand Kotokogri van Gason der allerhoogste. Nou, wansani. Ja. Na God op ching. Dus maar zij kost den duma, den boem duma er want ja. Ja, want nek faya pastors. Ja takruboy. Ja. Ina christendom zij play pastor. Nee, zo je hebt ook toen naar winter relatie. Takruboy dit. Takruboy. De panja den schreef prefamang. If you go na duma isha sano de a duma na bribi. If a duma ne karma saragado of ane te true watra ne terma saragado ne dat wanta ka duma na bribi ngado. En so wa e doe wel, maar a one double agenda. A one double agenda. A chibri ma de man dat je ons masker. Da mek te go ook toe. Im takanga gado toe. Idam go blanco. Te go na prensi im takanga taluku ma mo sane e kwisi me go skuye pi masaragado yep mi. In beja fesia. Beja fesi te go. De te go drap. Je doet je voorwerk toch? Te go drap a geestres aan de in you. So. Obari. Meneer qua 5 minuten, hè? Ja. Ojatori mooi, dan desma kan bel tapu a prijsvraag zo actie, of een vraagprijs. Vraagprijs. Ik denk aan bel, altijd we bel lati, dat we beetje het programma tapu dat we bel continu. Mensen waren al aan het bellen, toch? Ja, ze kunnen nu bellen. En we hebben ook een antwoord op de app, we kunnen het even voorlezen. En dat is Atere Takimi de Echibri. En dan? Uno Musabi Dati Mide. Ja. Betekent ik blijf rustig, u ziet me niet, maar ik ben en blijf sterk. En sta ook sterk. Dat allemaal zou het inhouden, maar ik wil het in een factor miwayering. Miwayering in een chromanti tongo. Dus mi potalader heet die. En ze awan beteken de vertaling. En dat tere takwasani en mino kan accepteren want trafasi. Zijn er andere antwoorden? Even verder kijken. Nee, op de app is het rustig vandaag. Mande moromang. Want nona we gaan want trapisi want ranifo. Want ano alasan saya si efina bribi, dat je denkt dat zo'n sanna somarade. En dat je leert wat santuakte ideen wat ook dat mooi beetje veldpeesje vooral grasvelden grasie hei dat je als wansane sekia aan het alasanim longot kan kari konfu attackeren tegen deze space. Want in als je den pennyving maar tere je eloki kom maar na tak tegen in tegenstander tutaki te kon yo trominyang inomangami na de biji ouro tigre takator dati wanda amana tef gogo sloip moranga den sandati amai gebruiken trikino maar na jebri na jebrobia takso ajaini na jebri ja sawantaki. Terwijl we wachten, zou ik een vraag kunnen stellen aan meneer Gerald? Jawel. Meneer Gerald, u had het over de atheïsten, zij die niet in God geloven. En u zei daarvoor ook, ik heb het opgeschreven, als je niet gelooft in God, dan bestaat God ook niet voor jou. Mag ik dan tegen de atheïsten zeggen, God hebben hun ziel? Want als ze niet in God geloven, gelooft God niet voor hen. En dan bestaat God niet voor hun. We bidden voor hun. We bidden voor hun. We bidden voor hun dat God hun ziel mogen hebben. Maar als je niet God erin gelooft. Als je niet in je verblijfplaats gelooft. Ik woon niet daar, ik geloof. Ik kan niet daar, ik geloof er niet in. Ik woon niet daar. Heb je geen plaats daar toch? Als er woonhuis daar is en je zou daar moeten wonen. En je zegt, ik geloof er niet in. Ik woon niet daar. Ik weet dat ik niet daar woon. Woon je daar niet. Als je daar moet gaan. Heb je geen plaats daar toch? Want Garo takasani, mi oso bigi Jezus takai tak. Maar die vele kamers. Ja. Chakamera. Kamba. Me godrape mo regel junu fukan ko. Ja. Maar if mine bribi na pa, a oso fa pa na jimi to. Is waar. Wat mine bribi to? Milasi? Ja. Je abatting tot een laatste blow sta je adem uit. Fu komt tot één keer. Fu kisa bribi. Want al tablo we aten stop giu. Want o stop. Ja. Als me betake wali sigba, het stop. Dan giu zou we want ratengo start. Gi unu sanja dat tengo godoro. Ja.
Maar you say gwe, atenge stop. Anga die urusa de inibiriti te yo gwe. Atenge stop ook toe. Je merkt het niet op. Maar atenge stop gi you ook toe. Drapen. Maar you know abra. Ta lusu. Amasa kon teki. Ja, telefoon. Ja. De telefoon komt. Ja, we nemen het telefoontje. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu voor de prijsvraag. Ja, het gaat niet over de prijsvraag. Het gaat nu over wat men nu daar praat. Ja. Of je je perceel niet schoonmaakt, gaat je leven ook niet goed gaan. Even niet. We willen bijvoegen met Angela. We hebben weinig tijd, dus we kunnen weinig... Dank u wel. We kunnen er niet op ingaan nu. Nou, geeft niet. Nee, maar het is wel... ik heb wel een voorbeeld. Juist, dank u wel. Dank je. Fijn weekend ook voor u. Ja. Gaat u verder? Ja, Tabassi? Ja. Wij gaan verder. Ja, ja. Ja. Ik heb nou... We hebben de ladder echt hoog gelegd. Mm-hmm. En samen vind ik jammer soms. Je hebt de man die... De man of de vrouw. Maar de twijfel. De twijfel dat door taki dat affout. Ja. Maar zo je leren. Na bribi toch? Na bribi toch? De na bribi in deze. Na bribi sa de doen. En kan de i taking, maar mi verstai, ik kan de taking wantra, i taking Congo luwango, of i taking Ampuku luwango, of i taking luwangete, of i taking openti, dat toch mo keur en goed. Maar kan de taking, ik kon antjako wakamantongo toe, dus voor libatongo, mo yeri, omdat die, aan de sosen tak met dat basi gambasi. Dus tem taki, aan bijim strefi, maar schrootleermeester, de masap, aladen soort zei dat die. Bij 13 tongo mo waka. Goni wang des het geweer wang gong me karen bijna negi fasidin kromanti. Maar soms mo karen zodanig jesori komt een pisloli popata so tuk bij tapune reker. Neo sap taka wang gong. Dus atal abi een magische kant en vet zee en strelend zee, maar ook een helende kant ook, maar ook een zee voor bribi. Dus daarmee soms maar het twijfel voor bel. En juist in Doeman bel de programma juist naar die ding. Ja. En naar Doeman, want Doeman je kon leveren programma. Zou je vrede? De mij twijfel. Zijn nog sabi saleri? Ja toch? Ja. Laatste toevoeging op het antwoord is... Oké, we zijn uit de tijd gelopen. We moeten nu afronden. Stop. Ja. Oké. Tot volgende week. Met als thema de kracht van het groene kruid presenteert Tabassi Ramon Maknak Winti Instituut Kunje Akata op zondag 13 december in de ballroom van de Larouk gebouw 2 aan de Laroukweg nummer 54 een indrukwekkende lezing. Tabassi Ramon Maknak zal het geheim van de Agrunkan uiteenzetten onder toezicht oog van de